Ik kreeg een vraag van Peter die vroeg hoe ik een penseel van kleuren kan voorzien. Nou, op zich is dat niet al te ingewikkeld. Hij stuurde een penseel mee en ook een voorbeeld hoe hij het graag gezien zou willen hebben. Ik ga het je even uitleggen. Hoe je een penseel maakt, dat heb ik al een keer uitgelegd. Dus die stappen sla ik over. Ik maak gewoon even een eenvoudige tekst en deze plaats ik onder de foto. Ik zet hem een beetje schuin, want dat is grappig. En ik zet hem hieronder. Deze tekst willen we dus gaan voorzien van een verloop. En op zich is dat helemaal niet ingewikkeld. Photoshop heeft een aanpassingslaag, die heet toevallig verloop, en die gaan we koppelen aan deze letters. De aanpassingslagen vind je hieronder bij dit zwart-witte bolletje, en dan heb je daarboven staan verloop. Je hebt een aantal opties. Allereerst de verloopkleur. In dit geval staat die van voorgrondkleur naar transparant. En als je daarop klikt op het pijltje, dan heb je bijvoorbeeld voorgrondkleur, achtergrondkleur. Maar je hebt ook motiefjes. Laten we gewoon een regenboog kiezen. Ik klik weer op het pijltje om dit weer terug te vouwen. Vervolgens heb je de stijl. Het is nu lineair. Het loopt van boven naar beneden. Maar je kunt ook zeggen van ik wil het in een cirkel of in een hoek. Ik hou het in ieder geval even op lineair. En je kunt ook de hoek bepalen. En de schaal, eventueel kun je het nog omkeren. Met dithering pas je het verloop een beetje aan. Dat is lastig te zien op zo'n grote afbeelding. Maar ik klik vooralsnog even op oké. OK. Dit verloop staat er nu over. En je kunt dat gewoon met een uitknipmasker koppelen aan je letters. Wat is een uitknipmasker? Met een uitknipmasker zeg je eigenlijk van pas dit alleen toe op de inhoud van de laag eronder. Als ik het verloop eventjes uitzet. De letters zijn dus de laag eronder. Zet ik ook de achtergrondlaag uit, dan zie je dat het hier alleen de letters betreft. En als ik de verloopvulling weer aanzet en ik ga tussen de twee lagen staan, ik hou de Alt ingedrukt, mijn handje, dat wordt een vierkantje met een pijltje. En als je dan klikt, dan pas je dus die verloopvulling toe op alleen de inhoud van de letters. Als ik de achtergrond weer aanzet, dan zie je dat mijn letters opeens die vulling hebben gehad. Echter, als ik even het uitknipmasker weer uitzet, Alt ingedrukt houden en weer tussen de lagen klikken. Dan zie je dat hij maar een stukje van dat verloop heeft gepakt. De uiterste rode en gele vulling die is weg. Nou, kan ik eenvoudig nog aanpassen als je dubbel klikt op het icoontje van de aanpassingslaag, dan kom je weer terug in het filter en ik kan bijvoorbeeld de schaal wat kleiner zetten. En je ziet het rood komt er dan gewoon bij. Ben je het nou niet helemaal eens met dit verloop? Dat kan. Je kunt gewoon een keer klikken op de kleur en je krijgt dan de verloop bewerker erbij. En je kunt hieronder dus gewoon een nieuw verloop samen gaan stellen. Stel dat ik even begin met een voorgrondkleur, achtergrondkleur. Je kunt een kleur veranderen door hier aan de linkerkant, bijvoorbeeld waar het wit is, te klikken. En dan kun je daar een kleur uitzoeken. Ik vond rood op zich wel grappig. En in het andere uiterste ga mij naar. Ja, ik weet het niet. Blauw. Ik heb nu dus een verloop van rood naar blauw, stel dat ik daar nog een kleur tussen wil hebben. Onder de balk, als je daar gaat staan, krijg je een handje. Klik je een keer, voegt hij een punt toe. En dat pakt hij in dit geval weer blauw, maar ik pas dat aan naar bijvoorbeeld groen. En ik zet er nog eentje tussen en die maak ik geel. Je kunt met deze kleurtjes schuiven, zo kun je ze bijvoorbeeld een beetje bij elkaar zetten. En dat ruitje wat daartussen staat, dat bepaalt waar het verloop ligt. Ook daar kun je mee schuiven. En je ziet wat dat doet in mijn kleuren. Dat laat ik in dit geval gewoon netjes op 50% staan. En ik lijn de kleuren ook wat beter uit. Ik zet er nog een in het midden. Die in het midden zet ik op 50%. En dan kan geel op 75%. En groen kan in dit geval op 25%. Ik schuif het blauw een klein beetje naar binnen tot ongeveer 90%. Ik maak er 85 van en ook het rood dat zet ik op 15. Dus op die manier kan ik ook mijn eigen verloop creëren. Ben je klaar met je verloop, dan druk je hier op OK. Ik zeg nog eventueel omkeren en ik pas mijn hoek een klein beetje aan tot wat ik denk van nou dat is wel leuk. Wil ik ook nog een lijntje om de letters heen. Dus ik dubbelklik ergens in een leeg gedeelte van mijn letters, dan krijg ik het laagstijlen menu en ik klik daar lijn aan. Hij is veel te groot natuurlijk, maar zoiets als dit. En ik druk op oké. OK. En zo eenvoudig is het dus om letters te voorzien van een verloop. Nou, in dit geval heb ik dus letters gepakt, maar als je een stempel hebt, een, een brush of een penseel, dan kun je dat ook op die manier doen. Ik zou zeggen bedankt voor het kijken, tot de volgende keer en doei doei!